En we besluiten het binnenlands nieuws met de weersverwachting van de Meteorologische Dienst Suriname. Die geldt tot en met morgen, 18 augustus. Aan het begin van de avond kunnen lokaal enkele lichte buien voorkomen, soms matig of met onweer. Voor de rest van de avond en nacht komen er nog enkele buien voor, mogelijk met onweer. Aan het eind van de nacht ontstaat in bepaalde gebieden nevel of mist. Morgenochtend worden er enkele regenbuien verwacht. In de middag en begin van de avond zijn er lokaal perioden met lichte tot matige buien en enkele geïsoleerde onweersbuien. In geheel Suriname kan er nog in de nacht af en toe een lichte bui voorkomen, maar kan er ook voor lange tijd droog zijn, met uitzondering van Sipaluwini, waar het tijdelijk bewolkt kan zijn met buien. De Meteorologische Dienst waarschuwt dat morgen, 18 augustus, enkele matige onweersbuien worden verwacht. Voornamelijk in de middag, met mogelijk een kortstondige zware bui.